Zeg, is de naam Daniel Sabbe al eens gevallen in dit onderzoek? Niet dat ik weet. Wie is dat? De oprichter van DS Projects, DSS en Daniel Sabbe. Zeg, maar dat is toch dat bedrijf waar Ruud de Roo werkte, hè? Ah, maar dat is die man die achteraf zelfmoord heeft gepleegd nadat de Roo dat bedrijf had overgenomen. Jawel, die Daniel, dat is de vader van Olivier Sabbe, de baarman van de Bluewoods. Ja, dat is wel heel toevallig, zeg. Doe me, hè. Volgens mij hebben wij ons om de tuin laten leiden door heel dat sleutelgedoe. Hij heeft in elk geval een heel straf motief. Ah ja, de man die de dood van uw vader op zijn geweten heeft. Pieter gaat gelijk. We waren de verkeerde kant aan het opkijken. Kom, ik zal het onderweg wel uitleggen. Ah ja, zeg. Ja? Hoe is het gegaan? Wat denkt u? U kunt daar de lift nemen en dan tot op de tweede verdieping. Goeiedag, wij zijn op zoek naar Olivier Sabbe. Waar kunnen we die vinden? Guido. Beneden, kom. Ja. Kom ja. Olivier Sabbe, ik arresteer u voor de moord op Bertrand de Roo. Chapeau, Guido. Je schiet nog altijd raar. Heb ik u dat niet verteld? Dat ik in Afrika heel goed heb kunnen blijven oefenen. Krokodillen. Kom ja. Ik was alles aan het voorbereiden voor de sleutelparty. En toen kwam hij binnen. Bertrand de Roo. De man die mijn leven heeft kapot gemaakt.